Wij zijn tot nota dik tevreden en de factoren die daar een rol in spelen, dat is natuurlijk van het is op vrijwillige basis. Maar daarnaast speelt het waar, zoals dat nou is, speelt het ook een grote rol. Het weer van de morgen eigenlijk nagenoeg wie stil, het weer droeg en de temperatuur weer knap. Dus wat dat dan gaat, gaan het dus voor de wien en gaan het de fietsers respectievelijk ook voor de wien. Dus dat zijn wel de factoren die het tot een slagen tocht maken. Om de veiligens van de deelnemers en het publiek in de gaten te houden, werkt de politie geer met tafersjochhouders van gemeenten en vrijwilligers. Ook de meeste hutfietsers zijn tevreden over het verren van de tocht. Ja, we gaan troffen. We gaan mooi waar gewoon al goed regelen, weinig op met hard, wekken van Bragenstein en verder komen we wel de troffietsen. Ik onder jongen? Sorry? Nee, helemaal niks. Helemaal niks. Dus erbij gewoon. Best. Het verschil is soms ook wel groot. Ja? Er zijn erbij die komen maar 40 om die heen zetten. Dus dan, en vooral als het een grote ploeg haast. En dan niet, dan gaat er ergens voorin op een rij. En dan gaat de rest die moet in aankes, want anders dan lijst plat. Dus opletten. Altijd opletten.